up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nanasa sabayo koromowe wato. Tide na presparsa no taki. Omdat luku fio na watak lusot sanit zoals mij kare karma. Everstaan we barodi. Noord gogo mit zuid, oost gogo mit west. Wie spodef mama sernang. We barodi. We haru banyu sturu doko archi prespartori want tide na de waarheid otaki. Dat de waarheid altijd te win alleen. Je verstaan en misdon janga brarot. Ja, mas rakam je bibi lafu. Want je takwa sani maya. Kos mi biji ma bar ala desma orina tracé de diaspora. De senama saitan tracé. En natuurlijk gambo aksumba waru bangi en osturu. Omdat gambo leg uit ook toe tide toro taki. Omdat in een programma disi. Senang sepsa. Uno et tak precies van de sante. Une kangen on draai. Ja unes horsma voor de gek. We tak precies van sante. Ano zo maar gambo. Asa sante. We jere. De bijisma fosi wan mi kwechi neng roso kwechi. Dan desma be teji taki te debe puru nyampo jede taki no waneng deng nyan disi de no wan dati. Dat desma etape pot dape. I verstang. En de bijisma ba wansane taki. Baka bere furu na angri bere. Je verstang. Dus in een bereken tak te nya wan leisi. De nonya nooit moro. Yo, abif nyambaka, want die mage woroko. Die verstang, dus zij no be wanyang SD, adat yo nyanti de. Die sabito. En kan de SD be nyantu, me be orisma spotu, e mesleisma e teji den dise teji den dati. Die verstang dan disi dan dati. Madau teku ay luku e wansani. Is de omshaka nga omnelas belmi de taki masaragang boluko was sent to klebji meki luko dat de takwe sahari u ati e brudu fushi falibisma kan tang falibisma kan de ano kan ano bu masaragang bo mitaki ya mi luko de san funu ma me osor de res mek desma luko shi fa libisma gevaarlijk in haar konderdisi. Maar voor zo goed passen mi ote you wansani. Mi mabeler mi wansani. Tak if yanga wansma de bong. Of ne sa ibarada imati yange de bong visa wan vreemdeling. Ishi asma e duansan sa no bong if ino bare keba itnap e luku de je fure aan vea do bij je medeplichtig ide ook toe mee. En dat we zie ik gebeurt die na de nou deze de man die zie van parse bedrog. Het doe als aan dat hij dat kolen den klep. Dit is een bekende merk. Oats. Ja, die is na Oatstak in de bliktak voorzien. Street media, alle fasi udu, check alle de Wacht, ik ga die zien. Ja, ik denk toch bij de 50 ton, 50 container, de eten naar de pakket. En oscillig, aan de geren is nog maar gobron de pakket. En nog maar trouwen de pakket. No, dan no street media no, uroko op de pakket die zo goshi alasani, alle vervaldaten, putron te. Tetu cifra 20 kusham alasani, alle vervaldaten, boom alasani. Is evident. Street media no. Wees aqui, só wat aí aan de is aqui. Aan de keren is a follow, uno man trouwen a pakket. Aan de keren is abi prat a pakket. Die de sociale zaken, de tehuizen. Je sabi, de bigisma de tehuis, de china de tehuis, de smasan man, zo'n abe tumsi. Misschien abe tumsi toe, maar misschien gewoon de pakket jatu. De soms hè, mensen doen dat me denken, me lukken ongemeen, onlibisma kan de hè. Hey, sabi me kosi de man kosmi, tak me prati pakket voor India. Kostan fachan no bun fisen fel fa mana dibe amai cha paket konfu kirisma de sem paket dati sano be bun no de bun wel ki argeren di sifu parati wel
isifa u iniquity in a kondre disi. En sa e sari me, nagi afolok sa de politicus, e kori telkens en nanga de senset de kisono. Wel, dis na one thing, moroi koite, sang, o openbare unu fu si, o iniquity des meisi de. Mino kori unu, srana man hou op, san boom boom, sano boom, no boom. Mek u de realistisch bezig, gona volk fu srana toe. Sabo mesma, me beka mek gelukkig nanga de pakket, de kor herbus kondre taki, we cha pakket kon fu kirisma. Chan no bun, chan di dibi, chan dis data, ma sa abelibi, ma san boom, mek abun, sano boom, mekano boom. Ti de wel de pakket, de sen pakket dati, santa over, oprati wel, ondro a regering disi. Stay focus, moroi koite. Yara, pegado o expose ala de maisi. So, bra Rut, Ja. dan a ede misi. A sometak misani. A ede misi di etiri ser na no. Ja. Je verstaan. Dat is maar die dij baka. De die be poti. Etak de lei. Etak de bediriji. Disi, want zijn de dan. If na santoki be do a bung dan no bung dan na ogri. Tidena de je shwari eji brakse. Une fisti no une meslik. En ruk pepe na tordat. Ja, maar zeg gaan omdat lukono apasfa me si fare mai leg uit toch. Dan me vraag me zich af. Tak if de mai lazy, wang, if da verstaan. Omdat if je tak over pakket voor India, dan mi sabet hè, we aantal containers bokoma ano allemaal ekon direct. Ja. Volk moet sab dat. Ja. Want deel kom onder leiding voor de vorige regering, onder leiding voor Santoki. Ja. En nu een laatste deel voor een container ik kom. En containers heb ik een visie, die beleg afvolk uit, want ik ben in de oppositie. Ja. Die beleg uit dat je even nyame, voor siki, alles soort probleem met takurusani, bisnejela, tapu. alles aan bode. Ja. En die dena die de laatste container ik kom, dat je leg uit nou, je is dom, dat je dat, disi, mi mogi me pje wel. Want Luca Oli, na schreef Oli sabe die hasani, Luca Hashem, na schreef. Dus te leg bepaalde aan uit. Jere no, in hem hoor afvolk as poto. As er na volk, nogmaals, gaskoro. En dan volk voor migrant paftoen. Nee, afvolk voor no, elisi. En dan ga je afvolk tegen om een container kan eten. Dat is tegen ook toe. Kan de Juno sabi de leg uit. Maar ook toe, afvolk zijn lisi kan tegen dat eten. Dus, nogmaals, uno van programma die zie, we tegen dat if ik kon leg me pas uit, ik leg uit precies pas aan dit. Apropos, brarut me kotju mofo. De container die de varende ekom. Ja. Die verstaan aan sande ete ja. Ja. Die nog pure ete. Ja. Want die sabu be de bij toch? Ja. Dus hoe sap vast aan ego. Ja. So, dan me bedoel taki. Nou senden we bakano. Maar nee, maar nou dit takaboe toch? Nee, dem se anobung, dem senden we baka. Ja. Ja, maar zeg gabo. Maar arkit waar mij is doen zo. Ja. De man breedte dat de kisasani. En de leggen volk uit. De wa visie no be boom, maar dis boom wel. En dat is een probleem voor een programma disi. Iya wana serf container. Yere jaso. Altima lukumana na sasa ba yokroma mote yu wansani. Kando une list de pis dati, we luku TikTok pe bonu mai frea loktanga de sandati. Ano dat we taki. Nee. Te mi e luku sani, en mi e volk World News. Ja. Ja, fu mi sabi fami kondel don. Soort positie mi kondere abi. Fu fos mi go do don sani. Je verstaan. India na one of them bigi economia in grond tapu. Noya so no. Da president of a premier fu India ego dilanga de snesi di abuan bigi economy tu. Nanga de American fado seta economy. Da de mandati e prani e verbouw sani. Je verstaan toch? Dat de mandati wan yepi. Isabo me miljard sma. De man e yepi. Ide ka ja so wawa no tu. Nee. Ja son kondere pe hongersnood. De wan me lazy. Isabi toch? Dat de man yepi. En dan no buy. De pakket go buy. De san go buy. Na chisi dan wan gift. Isabi toch?
Zal je gegeven part in de bek kijken? Ja, maar zeg maar, ook toen de schrijf man die leg op het toon uit. De man op de lezen, ja, we gaan in de lezen. Een minister voor Buitenlandse Zaken, no. Ja. De bezig naar India over pakketten toe toch? Voor verlengd, dat Ja, mooie toch. container komt. Dus afvallen moest sabi, en dan met dat toch, als ze dan zegt, hoe net dat politie van de Sante, een minister voor Buitenlandse Zaken, de bezig ook toe naar India, Ja. over pakket. Dat zal de man leg uit. De man is naar me kunoman. Met hij, joh. De man is gevaarlijk. Nee. Dus als de man die steekt je taki mada parade, dat je doet een belang. Nee. Je kan doen een belang her. Oh, door. Doe een belang tegen wat je goluku zeepsa. Ja, maar de man is niet lazy volgens mij. De man is sabi, dus eigenlijk de man goes doen dappen. En de man legt de man fluistert, de man die zegt, tak dat, ba. Jere jaso. Te lesi. Right. In one sugar. No. In one worko. Yes. Je verstand toch? Ja. Dan de mij chishango van de mij kare een bordje linzen. Ja. Dat go taka sandat. Ja. Terwijl a mane praxerne serefitaka abuan ek. Ni maar ja toe toch. Iya toch Ima na bia tutok. a ek anga jase worko sama. Ja toch. Maar ben toe toch. So, Nee. want demandis de kra da de baka. De kra no da de fesi. Ja. Je verstand. Ja. En de mij ko tak no tak dan dis bon dat bon na fio we meki. Ja. Isabi toch. Ja. De tor dat miomu bo taka wiswasan we do. Ja. Isabi toch. Anobe bunti de mij nyameng. Ja. Yo teke nyano. Je verstand. Asa de wa mooi santaki India sen container kanga pakket dan vorige minister voor de gezondheid. Dan moet je aantak luku u keur u check vervaldatum dit op desani. Ja. Dat die de yo colleg wan wiswasi san uit. De man is ne sheng da u wan kong. Kado den grond tapu ne luku no. Isabi. Ja, En is dat die? wansani mote yu kri wansani e hat mimi ate burudo. Dat mi si sumana desma di kona tapa klep ko tak desandati. Dat mi ate burudo. Omdat mi no kwechi so. Ja. Isabi tok. Ja. Mi no kwechi so. Ja. Isabi tok. Ja. Desma de du desandisi. Domini gander bokare suta du. Ja, no? Na suta du. Hogri du. I Ja, denk. ja. Jere jabra rut. Ja. I denk wisi na te tek sopi na nga wiri na nga ready korosanga blau korosanga de sandati na wisi. Ja. Je wis libis manga mo fotuara. Oh ja? En de man se wis de serefi. Ja. Ja. Want de nyame kunu nyang en me kunu nye jiberati. A beter de no prefur nyameng. Ja. Oké. Ja, kan je de mos ook toe later voorleg uit over IMF? De man zo matak over IMF. De man os op sawantak IMF. Ja, toch, want we begrijpen dat je president leg uit dat je, A edemisi. ja, in de missie leg uit dat je de man ook aan IMF in een programma sa chan be vooruit. Dat doen we trasotori. Sotori. Wat trasotori de man doen. O da IMF ook al leerde van dem draai skroeven. Ja, dus juist, dus aan het IMF wat doen. Dus met andere woorden, IMF doet tegen dat je nou, je bezuinig, je sabi dat je doet dat attack een euro per euro dat. Jere no, de man gebruikt wantra woord institutionele Ja, versterking. versterking. Ja. Wat houdt dat in? Dus dat. Wat houdt dat in? Yes, dat. Dus je gaat gebruiken wat geweldig woord terwijl na schrijf Sani. Dus dat toch. Na Sani om Neles angam tanta. Ja. De teji tak boy no gona steek dape want if you go dape takrusan dape. Ja. Golu kumyo mangam tanta de led dape. Ja. Je verstaan. Dus dat. Dus FEMF ook o jepi Ja. voor versterkt institutie nanga desandati. Ano money no? Dus wacht, dus IMF aan een next doe, a lobby, A lobby. die kan gewoon, Ja. nou je pio, De klaar. kanga player. Die kan Schoolverdraaier. ja, ik kan gewoon sakasensi langa G, die doe zij wani. De ka do say Zij wani. wani. Sa zijn euro kono. Je verstaan. Zo euro. Maar de man dus logo no. Isap same fen so frappant. Nee. Ina kondere disi, ma apis dat ina fosik ba. Nee. Dem chara apis dat ka fesi. Ja. Maar no nete. Aha. Dus sa de man is be kosi. Ja. Etak de no wani dan disi. Ja. Terwijl
Na den creëra probleem dit jaar. Ja. Dat hoe de zo. Want me go baka me taki wan mi be woro kona ten dat mi go nga pensioen. Isabi tok dat koers be de twee tak jara fadala. Ja. Je verstaan? Ja. En mi ka taka nga brakatief mi mofo. Je verstaan? Ja. Dan de service madisi die wetjes jepi IMF ko jepi NDG pakket IDB jepi Wereldbank jepi Caribisch Bank jepi isabi tok da weji no mo de leni masuma mek de leni na so echa so want if you no be fornite ga koers attendi a edemisi tidena de na edemisi ma be de edemisi fu garanti kurto so ja da be leggen dat jou no manja stabiliteit do nake panya dat tidena de da wan termai setting do no lopso wani afolo wan kwechi afolo dis lek fouru in wan ren en na dat de do aboweise liever steeds lek fouru in wan ren de mai dwenyi de mai drugsanip zijn storot fi nyang en if no wan nyameng terwijl attendi de pakete parati de India pakket na suma wani suma no wan nete nee sasa meroko ja de man op het dwenye. Nee. Maar nou, de man is na keus. Dus door druk heb zij niet strot. Ja. En met mijn begrip, maar story ook toe. Tante Jenny Takasani, dat somo atori somo. somo. Mino lobane saye kari man. Baya. Edemisi. Okay. Dat na moro boom titel. Oké, maar edemisi leg uit dat die somo harjo apair. Apader somo. Agrampa. Ja. Als maar verleng, als aan vingen, want dat was stad adviseur toch? Ja. Dat verlengen je. Ik raad het toch? Maar dat ook toe dat keer, no. Zo sani, je kan eigenlijk, je kan doen next thing. Je gaat door en gaan dat. Maar hier no barangaro. Hey. If manga je stinga. I verstaan. Hey. Maar je stinga toch? Hey. Sama Libya adoro. Dus dat die? Dus de te ja follow gewoon takluku manga maar stinga. Ja. En na man die si set koop. Ja. Isabi toch? Ja. Dus die na tani di masara somo echisi. Ja. En ik ga terug. Ja. Mi logo baka. Right. Omdat mi sa politiek geschiedenis. Van kondere disi. Isabi toch? Masara somo na masara Brunswijk betak het front top vergadert niet. Ja. Dat de man Guabronsplein. Na tendi de man be seta koop tegen Venetiaan na masara VP. Ja. Na tendi de be seta koop. En a koop be set tegen Alendi toe. Ja. Isabi toch? Want de man be los toe Alendi. Dat chara apparatifu. Ja. Fayekare. Aparte, a combinatie toch? De Abob go apart. Nee, Abob go apart. Nanga Famane, dat go join no. Ja. Zo. Ja. Je verstaan. Dus de verstaan taki, dat de man ko yepi boroko atwe takte koers. Isabi toch? Sama NDP, aparse bedrog. Ja, de man je broken. Dat die de broken sarde, dat die de na de, dat de pichi de serf kon baka wang. Alekte wa maware wakanga de awari neski ala sei. Isabi toch? Talong mote nesi. Aso de waka. Dus ja, bif. Nakamang, ja, bif setamang kom. Ja. Mijn grabatori, maar... Ik verstaan. Ja, zeker weten. Omdat, sang... Hij de missie kan no? Ja, de missie. Hij de missie leg uit, dus... Precies leg uit en dan met luku toe. Werkelijk, hij de missie let je ziet het aan zij doen. Dat gewoon, sommige dingen zullen wij het op de oude manier doen. Door blijven doen. Dus anotak met die oude man. Nee. Anotak hebben doen. Nee, dat gewoon de oude manier. Oude manier, dus je begrepen. IMF nou op de oude manier. Ja. Je grap. Pakketten. Oude manier. Is dat weet toch? Somo. Oude manier. We gaan gewoon door. Maar die Lucas aan het. Dat bedrijf dat hier nou. Eigenlijk. Wie heeft het gewoon. Maar via een oude manier wat doet dat? Wat via moet ik ba? Jere ja. Ik grap toch? De missie moet je wansani.
Safea pe seti a kawen podje da pa shwari. Oh, de manier, ja, godoro. Ya bi shwari. Ja, godoro. En mio teji wansani. Ya bi shwari lek doksi. Sa fore teke long tu. A dat doksi shwar walisi. En so ya bi de wal lek wa doksi. Ya bi shwari wan efino shwari klari. Ja, tuurlijk. Ja. Dus mijn goede handeling zij doet. Of zij de mij doen nou toch. Ik zie nog geen beleid. Minus op zij de mij doet precies kan ik. 1 oktober moet je maar nu meneer niks. Dat is schrift sani. Gewoon we gaan door. Je hebt geen keus, meneer. Omdat zijnde. Je pot akonder koin een crisis. En je sapvat akonder de koin een crisis. Ja. Dus en dat COVID bede erbij. Alla die COVID bede na saratanga desma. De leeronder, je bash no mo, je push no mo, je soep fire. Alla soort san we me kunu. Alla soort sani. Ti dena me kunu nyang we nyang. Je verstaan. Dan zou nog bij wanneer is dat we nyang ti de. Dat ti dena de je kon leggen uit. We gaan dingen op de oude manier moeten doen. Ja. We heren ja. Oude manier EMF, dat kan de EMF ook kan schroeven draaien en een player voor je thuis schroef of machine. Dus dat is. Maar ja, wat zijn we stak zeker wat met tak analyse, ze dan zei ze het tak prijs voor de sande. Dat na uno. Ja. Wanneer kost nou een man we tak prijs voor de sande. Juist. En meer, we betak wat door volledig ba dat die na eerste hulp. Ja. Toch? Dat drempel kosten. Ja, is dat 700 naar 1000 toch daartussen toch? Samsta. Maar ja, die missie kaba minister van missie kaba. Maar leg uit. Maar hij asantang tab 300 golo. Atang. Ja. Wakti. En dat vind ik goed. Wakti. Nou, een boensani. Ja, tuurlijk. Dus in feite. Ja. Luku. Tedesan di sepsa. Mi wateji e de misi. Nanga misi chikaba. Tak yere ja. Dus in feite. Ja. Na pour de mij pour subsidiëren. Ja. Maar dat e de misi tak no. Dis wait. Ja. Je no kan doen dat. Nee. Je verstaan. Ja. Maar isabi soms aan luko. Ja, verschillende soort data toch? Ja. Je hebt data, de put TV. Ja. Je hebt data de luku senwe. Je hebt data de luku maag. Ja. Ja, ati data. Je verstaan? Ja. Dat de man dat in poti. Ja. Gope atosotori. Ja. Gezondheid. Ja. Dat de man dat in poti. Ja. Maar figo poti. Wamandi eberika takam kondans kabula. Nanga libisma libi. Ja. Dan ga je dit soort problemen krijgen toch? Ja. Ja, want mi breiti dat hij komt tot 1 keer voor liba 300 kolo. Ja. Nee, maar man leg uit toe. Maar no sap schrijf vast 700. Dus nou eigenlijk een verhaal. Dit op straat die leg uit dat adhesieve naar 1000 daartussen. Is dat weet toch? Maar jere jaso. Archie. Dus, Master Gambo, wij zeggen, wij taki, geen probleem. Geen probleem. Het is goed, ja, volk. Liever dat we 300 gulu. Alleen, het programma die zie, unufa programma die zijn aan zijpsa, we gaan volgen. Maar jere no, misichi kaba, a new site, die charator di kadoro. Ano you de ko interview. Ja. You de interview die descriven toch. En die descriven dan op een boom. Die ben chadega kurutu toch, want dat de porinen. Je verstaan mij no doe dat. Je verstaan. Na die shitaka gewek die zo voeren. Die no man charing. Isabi de ko takwa lide man se lide borgoyong de man se repareren. Dus dat die. Maar je rijdt uit wat er zijn. Je poki. Is dat poki de la ministerie van sociale zaken toch? Mi 4 sariara. Ja, want we staan uit over de binnenland betaling, monitoring binnenland, om een latie. En de man verantwoordelijk dat hij, dus oud de bezig onderzoek als aan het 5 dat hij. Jere no. Als aan dat hij, Nana. Ja. Bel me toe. Bel je toe? Ja. Oké. Nana tak Masara Gambo. Als aan die mispoki leg uit. Jere da Nana kotwa odo Jimmy.
Nana taxado lina. CBO so doti da ini. Oké. Isabito, doti de. Dus let onder no so. Let onder. Want de alamala. Die loon to lek tep chawari. E loon ta mawari sting. De alamala da wang. Ja no? Faya bedoel lang sa alamala da wang. Faya bedoel. Want de man die bij bayera ministerie dat sociale zaken. Ja. De man bij na vorige regering. Dus alle de man die na coalitie. Juist. Oh, dat je bedoel. Ja. Oké, na me gravatori. De man de no top. Dus poki, die poka makkelijk voor onderzoek als aan. Na aksam aksi somo bronto. Ja. Anga demanda taki. Misikaba. Ja. Fawa kaja. Ai. Isabito. Maar de yoko taki yogo onderzoek. Sanen. Dus dat die. Dus awa opo doro, want doro die opo da zogenaamd je skopa doro opo. Nou, doro opo ba. Adoro opo ba. Oh, dat je. Awa opo goal toch? Oh, ja. Je verstand. Dus mis poki, mi wa teji wansani. Laat je niet misleiden hoor. Ja. Isabi toch? Ja. Naki buurman wa elleboog tak fawa kaja. Isabi, leg me uit. Vijf bedwing. Sinds je wel eens doen. Zo. Ja toch? Sinds je wel eens doen toch, foka. Ma moni ano noa monela si darom meki masar santoki be potwan komesi dape e digitaliser sani fu sorgu tak wantwa losma di bem chisamoni no be chisamoni dama be potwan komesi ti dena de you pour de komesi to uji de training yesi dem moni karta da pe fromo to ala de fromo dati dat yere jaso na sasa ba yokromo disna mitori I verstaan wa misi kami adag masar gambo yung ide crossbay fu santoki asas mataki yara ide crossbay sa mitak alo apripo no for vergalo peri tak lolo sani wan mga masar santoki ne on bait dus sabi serefi iya may da FAP di sangadat mitaki inderdaad mi da FAP maar jere no ino abuan lijn ga sociale zaak wan mi jere wan lijn de dus dat te go dat de ma ikachi samoni karta I verstaan maar de eerste toemong dat asma de regelenji en oteka mondati dat derde moet je op je ontvangen mispoki nou, eye-opener met Jija. Dus de golugator dape. Dus de alamala dape. Isabito. Ala de anuf deng. De fingaf deng. E lo watara. Isabito. De mandis don't do de tor dati. Want de berika taki na saugorong. Bukanyan vrij. Isabi want de gwenteng. En het zijn dezelfde gasten die schrijven ze op Facebook. Tegen FAP. Na de service de doen, want dat die commissie kon dat de maar ate prong. Maar die daarna die zou een chifado doen. Succes. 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 Maar ja, abiji madoro. Abiji madoro. Maar bra rood mi obeji wansan tani. Na wansan so taki. Abedek bata taliment. Takabem kong. Maar je beri kan taki te bouw subsidie af na safri. Safri kan bo so direct. Maar wan tori wan ai opener wan tori de. En im takator dati. Van minister Owi. No frigiti. So, ma ate doro. Arti maluku manana sasa ba yokromo we wato we yere ti do yere do warit. En do warit altijd te winali. Mi so ting. Isabi tok. Dami wan te you wan santaki. Los fa pakket di wo chisi. Want dat ook toen een voordeel. Isabi toch? Den trusjani na gron pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De ka sorgu taki katak. Aiti de. Mina wan jaja sarana uma. Wan jaja sarana mang. Want dat pakket da wan CD yo chisi. De be keur af. Maar yo chisi no a keur goed. Boom. De ma change de vervaldatum. Alla des. Dus dat die. En dan je prani, dus dan komt heel wat vrij. Dan maak je gebruik van je huishoudboekje, dan kan je iets anders aanschaffen. En zo alibi ik kom morgen makkelijk. En minena masara dek met die gambo. Ja, masara ma posmi tapu. Je hebt takang de sanama baka. Altijd vanuit het programma die zien we takang de sanama. Dat if you finish that you know echt de sanama. And if you finish that you look you call de sanama.
dat je nog kan trouwen door dit op straat. Je nog kan trouwen door dit op straat, voor dat je kon serang. En Tamara, in op tak dat je een regering, DC of een vorige regering, ne kri foto of de kri next. Want na you et trouwen de batra na plastic. De taki mi et trouwen, dus mina schuldige. Natuurlijk, vanuit het programma die zo actie doen, nogmaals. Je nakt op je bozo, mina was een naam. En neem zorgen dat je nog trouwen door dit op straat. Dat na zeker slag. Anders zou maar zeggen, Ambo? Zo ja. Maar voor zich go morgen vara. Ja. Dan me vullen. Ja, je mag vullen. Jere ja. Want tori be dat op alimenta, be dat op papiera, de man be werken uitba. Dus minister, voor OW. Ja. Van mij heb je een pluimpje. Ja. Dat die je tak en hoe, tak jere no. Maar ano je fena wil uitjaren, want dat bedekba. Ja. Isabi toch. Ja. Via EBS, dat je pai, want heel grond tapu je pai fi dotik moto. Ja. Minister kaso door. Ja. Ik had kodora ngai tori. Nou, dat weet ik. Dit is maar odi. Theatralis boka. Get up, stand up. Stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.